verhuizen. Zullen we eens even kijken waar het verhaaltje over gaat? Het is een speciale dag vandaag. Cas gaat samen met papa en mama in een ander huis wonen. Cas gaat verhuizen. Wij zijn hier op het Bennendijvenbloei naar een haske van Skik. En wij gaan verhuizen, dat weer tijdelijk. Wij zitten hier nu 4 jaar heel hier. En wij gaan nu eens naar het cultuurhuis. En daar hebben we heel veel nog in. Mama en papa zijn druk bezig. Kijk, en Cas helpt ook al een beetje. Hij stopt zijn lievelingsspulletjes 1 voor 1 in de grote doos. Ja, zie je het wel? Maar we kunnen alles zo net meenemen, hè? Hoe moeten we het dan verhuizen? Wat moeten we dan doen? Op een karren gaan we verhuizen en zullen we het dan in dozen doen? Ja! Ik heb hier een hele grote doos en een lietse doos. Ik ben heel erg bezig met het thema verhuizen. En de band vinden dat ik prachtig. Dus de band moeten je zelfs verhuizen? Ja, dat lijkt het nergens op, maar dat is juist hartstikke leuk dat ze dat doen. Want je moet er de band er gewoon bij betrekken. Dan maken ze het inzichtelijk voor hun en dan ben ze er heel wat mee bezig. Hilda, het ik nog. Kan die er ook nog in? Ja, die past er niet in. Ah, jawel toch. We kunnen het toch wel even proberen, hè? Nee, dat past net, hè? 1, 2. Nou. Het past helemaal goed, hè? Dat dozen inpakken, dat gaat net zo hele vlug, hè? Nee, wij letten het heel erg van de band afhingen. Wat doen ze zelf en wat past net en wat willen ze zelf meenemen. Wil je door de bal pakken? Ja, of misschien nog een zachte bal. Kan er misschien nog een... Yes. Die moet ook mee. Gaan we meenemen naar het nieuwe huis, het nieuwe gebouw. Past net, hè? Nee. Ja. Zullen we het proberen? Ik denk het goed. Die er ook nog in? Nou, dat is wel heel vol. Wij brengen ongeveer 4 dozen hoor, wat de best zelf maar inpakken en wat er op elkaar past. En dat doen we eigenlijk elke dag eventjes. Goed zo, Hilda. Kom maar. Dus maar een beetje mazzel ben je takken hier verhuizen. Ja, dat zou wel mooi zijn. Nou, we hopen er toch vrij te zitten. We gaan tongenstjong pakken we natuurlijk met de leiding alles in. En dan gaat het in de vrachtwijn en dan gaan we orenweken helemaal los. Nou, we zijn er jongens. De nieuwe groep. Oh jee. Nou ben we er. Prachtig. Even zoeken. Ik doe maar even zo. Zo. De mooiste uitspraak vond ik nog van mijn schoonheid. Die zei dan altijd, dat is een Beeldse Bourgondier. Nou, mooi keer niet. Ja. Dit is de vulling van de Beeldse pruittaart. Dat moet even van tevoren gemaakt worden. Net als de taart zelf. Dat bekleed ik de vorm met. Ik weet niet, het zit in de genen. Als hardwarebakker. Mijn paken was visserman. Die kon geweldig vis bakken. Daar ben ik eigenlijk ook min of meer een beetje opgegroeid. Want ik ging dan op mijn fietsje van huis naar de Westhoek. Werd mijn paken dan visserman waar. Nou, wat een wereld. En als dat niet opgehouden was, waar ik waarschijnlijk ook visserman worden. Want mijn huid wou eigenlijk niet dat ik bakker word. Hij zei, ja, het is wel mooi, hè? Maar hij zei, het is een beestenleven. Om het zomaar even op zijn beeld te zeggen. Ik ben nacht en dag onderwees
En het is nooit door en het is nooit klaar. Of is 4 uur van bed en avonds om 11 uur erop. En hij zei, ik raad je dat niet aan. En ook is een beetje leren. Doen we wat anders, gaan wat doen. Nou ja, ik was ook een puber die tijd. Dus dan gooi je de kont in de krip. Ik zei, weet je wat, ik ga naar zee. Maar het koken, het bakken, het koken is altijd bleven. Wel genoeg. Maar in je het hier het les bakker worden wel? Ja, bakker of kok. Iets daarmet, patissier. In het begin wel. Het hij hem wel kwalijk genomen dat hij daar niet voor leren mocht. Maar nee, dat is nou ook weer over en uit. We het goed gehad zo. Hè? Ja. Waar blinkt jouw man in uit? In de keuken? In patisserie. Gebakken en koekjes. Alleen ja, dat ken niet altijd, hè. Want dan kom je bij de dokter die zegt, je bent te dik. Dat ken niet. Nou, dan moet u weer even een paar weken ophouden, hè. Beetje pittig. Ja? Ben je altijd de eerste die dit even proot? Ja, ja, zeker weten. En als het me niet aanstaat, dan zeg ik het ook. Ja, het is ook genieten. Je kan niet alles opeten natuurlijk, maar kort geleden nog een bruidstaat voor de dochter van mijn broer. Ja, dat soort dingen, dat doen we gewoon. Dat zit er gewoon in. Je hebt je op voor uw wedstrijd voor amateurkoks, tafel 18. Waarom ben je de beste? Dat is een vraag die daar eigenlijk geen antwoord op geven kan. Want dan kan ik mezelf wel op het borst slaan, hè, want ik ben de beste. Maar nee, ik wil de beste wezen. En daar ga ik voor. Hij voldoet aan mijn smaak, maar het is nog maar net hoe een ander erover denkt. Maar